Nou, Stefan, daar zitten we weer. We hadden even een korte onderbreking, maar we gaan gewoon weer verder. We zitten nog steeds in hetzelfde gesprek, het planningsgesprek. Om even snel te vertellen wat er net is gebeurd. Je hebt 2 leerdoelen aan mij verteld. Organisatorisch vermogen en evenwichtigheid. Wij zijn eigenlijk op de tweede op ingegaan. Je hebt aangegeven dat je op zich je eigen mening wel graag wil doorvoeren. Alleen als iemand anders in de zin van een teamleider en manager een andere mening heeft, dan pas je je daar wel in aan. Of het uiteindelijk nadelig voor jou is of voor de omgeving. Dat blijkt daaruit. Daar kan jij iets mee of daar kan jij niet iets mee. Dat is per situatie anders. En daarnaast inderdaad dat je heel erg rustig bent en geen stress hebt. Dat je vaak overkomt als laks of misschien ongeïnteresseerd. Dat is natuurlijk, neem ik aan, niet wat je wil, wat mensen jullie overbrengen. Nee. Nou, over dat laks wilde ik inderdaad nog even op terugkomen, want ik heb vandaag ook inderdaad het idee gehad dat je wat nonchalant overkwam. En je hebt aangegeven, als jij wat vraagt, dan doe ik dat. En dat deed je inderdaad ook. Als ik gewoon normaal vroeg, wil even dat doen, dan ging je dat doen. En had ik inderdaad ook een beetje het gevoel of het idee van, het initiatief ontbreekt een beetje. Als ik geen taak heb gegeven, dan blijft die stilstaan. Dat is het gevoel wat je bij mij hebt overgebracht. En ik denk dat het in principe hetgene is wat jij zelf denkt over jouw lakse gevoel, zeg maar. Want je zei zelf wel, ik zie niet bij andere mensen dat ze mij laks vinden. Maar dat hoor je wel eens, in die zin. Ja, het is dat... Of iets in de zin van, hallo, doe eens wat. Nee, niet zo erg. Meer dat wanneer ik iets niet doe wat wel moet gebeuren, zeg maar. Bij zo van, dat zie je toch ook wel. Ja, oké. En hoe wil je nou eigenlijk voorkomen dat je of laks gezien wordt, of dat je misschien zelf ook wel betrapt op van, ik sta hier nou eigenlijk niks te doen. Misschien moet ik even op een andere manier dit gaan aanpakken. Ja, misschien van tevoren de klussen vragen van, zodat je altijd bezig kan zijn. Ja, de soort taken wat je... Ja, de taken. Dan als teamleider gewoon van tevoren alles al weten wat er moet gebeuren en precies wanneer. En dat dan ook goed overbrengen. En als iemand iets niet doet of hetzelfde doet als wat ik doe, gewoon op aanspreken. Direct uit, niet eerst wachten van, ik wacht wel even kijken of die het wel of niet gaat doen. Ja. Verder weet ik niet hoe ik dat zo moet aanpakken. Ja, in je eigen persoonlijke houding, daar wil je dus eigenlijk iets meer naar voren komen. Ja, dat heb ik ook al geprobeerd tijdens de communicatietraining. Ja. Maar dan zeggen ze ook wel dat het lukt wel aardig, maar je vindt het moeilijk. Van het begin af aan, het is toch je eigen ding hoe je dat doet. Ja, zeker. Dus, Oké. Dat is moeilijk aan te passen. Ja. Hoe denk je, inderdaad, als je het over actief hebt, je houding, hoe wil je dat nu zeg maar gaan laten zien aan anderen of aan mij of inderdaad aan praktijkbegeleiders? Hoe wil je het zeg maar duidelijk laten zien dat wij zien dat je daarin voortgang maakt, zeg maar, dat het verandert? Ja, dat is lastig. Want in zo'n dokcafé kan je natuurlijk zeggen, gewoon meer langs de mensen, maar als je te veel langs de mensen gaat, dan gaan ze je aan je irriteren. Ja. Dus dat moet je ook niet doen. Als er niks te doen is, dan is er soms ook gewoon echt niks te doen, dus dat is ook wel vervelend. Misschien meer de mise en place-lijst bijhouden, zodat echt altijd alles is gebeurd. Misschien wat sneller helpen bij de spoel. Ja. Dat zou als enige denk ik wel kunnen, maar voor de rest kan je in het dokcafé ook niet heel makkelijk actief blijven, zeg maar. Soms heb je ook gewoon echt niks te doen. Dan moet je echt wachten tot mensen klaar zijn of... Ja, maar in die zin kan je het ook zien van je hebt misschien een bepaalde taak gekregen, zoals vandaag dat je de ene kant van het restaurant of van het café was voor jou. Ja. Maar inderdaad, als het dan heel rustig is, dan zou je ook kunnen zeggen van nou goed, er is altijd wel iets te doen. En dat kan inderdaad, net zoals die melkpakken bijvullen of de koffiekopjes, er is altijd wel ergens iets wat je kan doen. Ja. Dan zou je ook kunnen zeggen, joh, mijn hoek is nou een beetje rustig, ik kan wel wat doen.
Of in die zin dat je jezelf openstelt en dat ook duidelijk maakt van, goh, ik heb wel even wat, of ik kan wel even helpen in de spoor, of ik kan wel even dat. Ja, ik heb nu ook wel mezelf betrapt dat ik niet echt aan mijn eigen kant op ga. Ik zat wel bij mezelf van, ik op mijn rechterkant, maar als aan de linkerkant mensen zitten, dan ga ik niet stoppen bij mijn stuk. Dan loop ik gewoon even door om te kijken of iedereen... Ja, nou dat is op zich wel juist een goed iets. Ja. Want het is meer voor, als wij zeggen van nou doe maar, dan gaat het niet goed. En als wij inderdaad, dat heb je ook wel eens, je hebt ook wel eens gezegd, doe jij links, doe jij rechts. En dan doen ze ook alleen maar links en rechts. En dan als jij iets anders aan het doen bent, dan gaan ze gewoon niet naar jouw kant. Dan helpen ze je zeg maar in die zin niet. Ja. En maar dat is dan wel heel goed van je, dat je inderdaad dan gewoon... Ja, want dat zie ik ook meer weer als logisch dan als extra. Oké. Nou, kijk, we gaan natuurlijk volgende keer, dat is dan ergens in januari geloof ik, maar dan gaan we gelijk naar een voortgangsgesprek. Ja. Dus wat wil jij nu in die tijd, of ook die dag, gaan doen, dat ik zie dat jij zeg maar echt voortgang hebt geboekt in... Bij de voortgang ben ik ook teamleider, toch? Ja. Ja, dan wil ik sowieso, net als de vorige keer, weer gewoon een goede planning hebben. Zodat ik weet wat er al moet gebeuren en wanneer en hoe. Maar ja, dan wil ik ook gewoon even weten van tevoren zeg maar, hoeveel mensen ik beschikbaar heb, zeg maar. Ja. Zodat ik ook misschien bepaalde personen van tevoren al taken kan geven. Hoe kom je daarachter? Je kan hier toch bij de spoelkeuken kan je toch kijken hoeveel personen er komen en bij de lijsten kijken wie er werken. Ja, dat wil ik dan van tevoren wel, lijkt me handig om te doen. Ja, moet je inderdaad wel rekening mee houden natuurlijk met de kerstvakantie. Want volgens mij staan wij 9 januari weer ingepland. Dat is de dag na de kerstvakantie geloof ik. Of de tweede. Ja. Op een maandag? Ja. Nee, op dinsdag. Dus nou ja, dan heb je wel één dag, maar dan moet je... Ja, misschien is het handig als je daarvoor al iets weet. Ja, dat nou, gaat zijn een nieuwjaarsborrels of iets in die richting. Nou ja, dan kan je daarop voorbereiden. Ja. Als jij denkt inderdaad die voorbereiding inderdaad zodanig goed nodig te hebben om... Ja, in principe als je een uurtje van tevoren ernaar zit, dan kan je zoveel in een planning ook wel heel goed pakken, denk ik. Jawel. Maar dan, ik weet inderdaad niet wat je gewend bent in die zin van inderdaad een planning maken van tijd tot tijd, van begin tot eind en alles wat daarbij komt kijken, wat daar tussendoor komt. Inderdaad een borrel, een reservering, passanten en alles. Nou ja, oké, goed. Ik zou inderdaad voor de volgende keer zou ik goed letten op je, als we het hebben over die evenwichtigheid, zou ik goed kijken inderdaad of je dan inderdaad wat meer naar voren springt. En omdat je dan ook teamleider bent, kijken hoe je dat gaat doen. Ja. En dan komen we eigenlijk, wat jij zegt met die voorbereidingen, ook weer eens terug op je eerste leerdoel, die organisatorische vermogen. Ja. Wat is dat voor jou in je ogen? Ja, ik had volgens mij ook wel weer met planmatig werken. De vorige keer had ik iets anders. Maar dat kwam in principe een beetje op hetzelfde neer, volgens mij een doelgericht of zo. Ja. Dat ik gewoon al weet van tevoren wat er gaat gebeuren en planmatig werken. Het is maar niet dat ik er alleen maar een lijstje heb, wel gewoon goed kunnen anticiperen. Nee, okay, ja. Maar wel weten wat de standaard dingen zijn die moeten gebeuren. Dus gewoon die planning ergens neerleggen of zo, dat iedereen kan kijken van oké, dit moet nog gebeuren of dat moet nog gebeuren. En dat je ook gewoon kan afvinken wanneer het is gebeurd of zo. Ja. En denk je dat je met dat anticiperen, denk je dat je daardoor van snel in de stress zal raken? Omdat als jij je heel goed voorbereidt op een dag en je maakt een planning, dan kan het ook net zo goed zijn dat je denkt, ja, dit is mijn planning en zo hoort dat. En opeens gooi je ook er iets van, ja maar dit, er komt een groep van 8 en een groep van 2 en die nemen mee en die komen dit. Dan moet je er inderdaad op anticiperen, maar heb je niet opeens iets van, wow, dat is niet mijn planning, hoe ga ik dat aanpakken? Nee, dat heb ik helemaal niet. Want ik werk heel makkelijk van planning af, dus dat is dan wel weer iets wat ik al in heb. Maar dat is dan eigenlijk misschien ook een valkuil, kan je zien. Want in die zin, als je het over anticiperen hebt, kan je het misschien zien als een soort pluspunt van, nou ja, ik hoef me niet zo sterk aan die planning te houden, want het kan heus wel flexibel zijn. Ja. Maar wat jij zegt, als jij heel makkelijk van je planning afwijkt, dan heeft je planning geen zin meer. Nee, daarom wil ik daar aan werken inderdaad. Als ik planmatig ga werken, dan moet er maar meer in geslepen worden. Oké, dat zul je dus ook wel gewoon met de hele opleiding hebben of iets, dat je met leren voor tentamenweken of iets, dat je dan niet... Dat klopt. Dat klopt, oké. Maar daar heb je dus moeite mee, dus hoe wil je dat aanpakken? Want je zegt... Ja, het anticiperen, gewoon van tevoren alvast bedenken wat er kan gaan gebeuren. En gewoon die vaste dingen al
van tevoren dat ik er wat aan doe. Oké. In plaats van aankomen en sowieso van, Ik weet niet. dit is mijn planning en staat ongeveer alles op. Maar gewoon echt dat er precies alles op staat. Want op deze manier klink je op zich wel gemotiveerd voor de volgende keer van, goh... Ik vind het ook leuk om te doen. Ja? Dat vind ik altijd wel grappig. Van tevoren zie ik er altijd een beetje tegenop. Ja? Maar zodra ik een half minuut bezig ben... dan vind je het wel leuk? Ja. Oké, en je ziet dus die teamleiderrol, dat lijkt je ook echt wel leuk om dat in die zin te proberen. Ja. De eerste keer vond ik dat wel onwennig, maar die tweede keer vond ik het gewoon leuk. En dat zei ik de vorige keer ook al. Maar de eerste keer was je gewoon een beetje verlegen, durfde niet wat te zeggen. En de tweede keer ging het gewoon wat makkelijker. Nou, je bent nu volgens mij ook al wat soepeler, wat losser in die zin. Ja. Ik zie geen zenuwen of inderdaad in de zin van dat je het eng vindt of iets in die richting. En je had al een beetje horeca ervaring, dus ja. Nou ja, dat werkt dan wel. Ja, het overzicht behouden. Ja, dat is omdat ik te makkelijk meewerk. Als ik zie dat er iets een beetje fout gaat of het duurt iets te lang voor mijn gevoel, dan denk ik dat ik er heel snel op afspring om even te helpen, om even dit te doen, even dat te doen. Ja. Nou ja, dat is op zich inderdaad niet heel erg, maar dat is in die zin niet erg als het echt heel erg druk is en het is een soort van chaos, dan zou je dat wel kunnen doen. Ja, dan moet je helpen. Maar ik zou zeg maar, ook als het niet echt een chaos is, maar als je van die heeft een beetje moeite, dan ga ik wel heel snel bijspringen, zeg maar. Nou ja, het zou inderdaad wel goed zijn mocht het inderdaad naar jouw mening niet heel erg goed gaan of niet zo soepel of snel gaan. Maar het is nog geen chaos, dan zou je wel gelijk inderdaad kunnen zeggen van goh, dit gaat te langzaam. En dan hoef je inderdaad niet zelf in te grijpen. Of ja, in die zin dat je gaat helpen. Maar aanwijzen. Want ik herken het wel, want ik zelf ook denk van nou, dan doe ik het wel. Ja. Maar je kan inderdaad ook denken van nou, zo chaos is het nog niet. Dus ik kan ook best wel gewoon zeggen, hallo, dat gaat niet goed. Loop daar nu naartoe. Laat dat liggen, doe dat nu. En ja, daar moet ik ook... Is dat je dan jezelf een beetje een soort van op de vingers moet gaan tikken dat je daar echt op gaat letten? Ja, want als je zo... Ja, je zou zeggen je bent laks, dat gaat helemaal niet samen, maar inderdaad, ik moet echt letten dat ik niet te makkelijk mensen ga helpen. Ja, maar dat is inderdaad net zoals wat je zei met dat laks, dat is meer zo in de zin van als iemand dat vraagt, dan doe ik dat. Ja. En in die zin, als je teamleider bent, zal niemand, misschien niet zo snel vragen, kan jij even dit doen? Nee, dan moet dat uit jezelf komen inderdaad. Ja, maar dan geef je dat meestal uit en als je ziet wel die heeft 4 taken, dan denk ik dan zo naar 4 taken. Gaat dat wel goed, dan, weet je, dan help ik hem vast een beetje. Ja. Kijk, en in principe is het niet erg als ik hem help en hij heeft niet door dat ik hem heb geholpen omdat het dan opeens klaar ligt. Kijk, dan heb je gewoon het overzicht en dan weet van nou, weet je, dat gaat makkelijker. Maar soms zie je het ook gewoon, ik weet dat hij het gaat redden, maar het is misschien makkelijker als ik hem toch even help en dan ga ik hem toch even helpen, weet je. Ja, oké. Dus gewoon... Oké. Nou, om het eigenlijk een beetje, je hele verhaal een beetje samen te vatten. Voor de volgende keer weer dus proefteamleider. En dan ga ik dus inderdaad, ik ga letten op de manier hoe je in principe naar mij weer overkomt. Of je houding is veranderd, of je wat actiever bent in die zin dat je dat ook uitstraalt. Ja. Want wat jij zegt, veel mensen die denken iets zonder iets te zeggen. En dat is meestal niet heel leuk. Of in die zin van... Nee, klopt. Want wat ik net zei, heb je ook in het begin dacht ik ook van nou, die komt een beetje nonchalant over, zo van nou het zal allemaal wel. Maar als ik nu met je praat, dan hoor ik wel dat je gemotiveerd bent en dat je wel op zich wel gewoon zin erin hebt. Ja, klopt. Dus dat is een soort van conclusies, vooroordelen, hoe je het wil noemen. Nou ja, dat inderdaad, ik hoop of ik denk misschien dat je niet zo snel stress zal hebben volgende keer. En dat je rustig zal blijven, maar in die zin dat je wel het overzicht zal bewaken en daardoor niet laks overkomt. En ja, ik hoop inderdaad dat je goed voorbereid bent en dat ik het inderdaad ook kan zien. Ik zit er in dat moment natuurlijk ook gewoon bij en dan kan ik ook naar je briefing en je planning kijken. Maar wees daar inderdaad op voorbereid dat je inderdaad een goede planning moet maken voor zoiets en dat je dat niet even snel op papier zet. Want het vergt toch een beetje gewoon goed plannen, denken, pauzes, alles wat je moet doen. En even kijken. Ja. Anticiperen. Dat gaan we ook zien wat jij zegt. Of jij, als je dan zo'n mooie planning hebt gemaakt, of je daar in de valkuil van gaat afwijken. Of in die zin van dat je van afwijkt dat je flexibel bent. Ja. Want het heeft bij 2 kanten.
Dus dan moeten we eigenlijk de volgende keer gaan zien welke kanten je nou opgaat. Oké. Nou, dan hebben we volgende keer het voortgangsgesprek. Dus dankjewel. Oké.